Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door Shubi Reisen en Kapsalon De Look. Dit is het weekjournaal van Excelsior 31 TV. Deze week aandacht voor het 1800ste lid, de zaalvoetballers van Excelsior 31 en het eerste elftal speelt thuis tegen VVSB. Excelsior 31 blijft maar doorgroeien. 2 weken geleden meldde het 1800ste lid zich bij de club. En dat is misschien wel het jongste lid ooit. Zijn naam? Jamie Prins. Een van de leukste dingen als bestuurslid is als er iets spannends is. Of iets leuks is, iets te vieren is. En vandaag valt er iets te vieren. We vinden het al mooi dat we 1800 leden hebben. 1800ste lid. En als het 1800ste lid dan ook nog eens een keertje pas 3 weken geleden is geboren. Ja, dan is iets waar we niet aan voorbij willen gaan. En vandaar dat we hebben hier de fantastische leuke ouders staan. Trotse ouders. We hebben een klein presentje wat we jullie willen geven. Als felicitatie voor het feit dat jullie vader en moeder zijn geworden. Maar bovenal voor het feit dat Jamie het 1800ste lid is geworden. Bedankt. Dankjewel. En ik denk niet dat we ooit dat er één club is die zo'n jong lid heeft. En die ook eens een keer 88 jaar bestaat. Super. Maak het open zou ik zeggen. Superleuk. Het echte, enige echte Excelsior slabbetje. Die wordt alleen aan unieke kinderen gegeven, zou ik bijna zeggen. Graag gedaan. We hebben opa Joks, want opa die is eigenlijk de schuldige. De aanstichter van al dit fraais. Opa die heeft namelijk Jamie opgegeven, kort na de geboorte. Opa, wat een idee. Ja, het was een heel leuk idee. Ik dacht, Bennelt was nog nooit bij Excelsior 1 geweest. En ik zei op een gegeven moment, Bennelt, heb je zin om mee te gaan? Dat was de laatste wedstrijd van de competitie. Thuis tegen Flevo Boys. Nou, Bennelt heeft gigantisch genoten. Waarom? Ze zijn ook nog kampioen geworden. Dus toen dacht ik van, ja, wacht eens even. Als die kleine wordt geboren, maak ik hem direct lid van Excelsior. Krijgt hij mooie spelerspas van niet-spelend lid. En dan is het jongste lid van Excelsior 31. Dus daarom heb ik dat gedaan. Ik vond het een leuk idee. En ja, het is leuk dat je zo'n jong lid hebt. Want normaal zei je van, ja, we hebben leden van 5 tot en met 88. En nu is 0 tot en met 88. Dus ik ben er heel trots op. En heel blij mee. Dus, en ik hoop dat Bernd vaker naar de voetbal komt. En Jamie later ook. Ik denk dat we allemaal hier trots op zijn. En inderdaad nog 6 jaartjes. En dan loopt hij hier rond waarschijnlijk als speler. De ouders die werden natuurlijk helemaal overdonderd door deze geste van Leon. Toch even de vraag. Wat vonden jullie van dit gebaar? Nou, zeer verrast. Maar ook zeer bijzonder eigenlijk. Ik had, hij als zo'n betrokken man bij Excelsior. En daar had ik inderdaad ergens wel verwacht dat hij iets ging doen. Maar dat dit al zover was, had ik niet verwacht. Denk jij ook niet? Nee, absoluut niet. En dan ook nog 1800ste lid. Nou, dat hadden we helemaal niet verwacht. Dus hartstikke leuk. Ja, superleuk. Echt superleuk. De zaalvoetballers van Excelsior 31 spelen komend seizoen wederom in de eerste divisie. De ploeg van trainer Noël Oude-Bennink is inmiddels volop in de voorbereiding. Hoe ziet die voorbereiding er tot nu toe uit? Ja, goed. We hebben natuurlijk 2 nieuwe spelers. Dus toch ook een belangrijke speler kwijtgeraakt. Arnoud is naar tweede gegaan. En Tom is nog weg. Tom Kampers van vorig jaar. 2 nieuwe spelers weer erbij. Dus even wennen aan elkaar. Maar het gaat goed. En we proberen nu voor iedereen de speelwijze duidelijk te krijgen. En dat gaat steeds beter. Ook gezien de afgelopen wedstrijden zien we al een stijgende lijn. En daar moeten we nou doortrekken richting de competitie. Ja Noël, Gert-Jan zei al, jullie hebben 2 nieuwe spelers. Waar hebben jullie naar gekeken toen jullie die 2 nieuwe spelers haalden? Arnoud is weg. Dat is onze spits. En eigenlijk naast Arnoud stond Maarten in de spits. Maarten is nu ook naar het tweede. En Maarten voelde zich daar ook niet helemaal gelukkig. Die speelt liever op de flank. Dus we hebben echt gekeken in eerste instantie naar de puntpositie. Ja, en toen zijn we uiteindelijk uitgekomen bij Lucas Aydin. Ja. En hoe pas je nou die nieuwe spelers in een elftal? Want dat is, lijkt me, vrij lastig. Dat is in eerste instantie vrij lastig. Alleen je weet ook wat je in huis haalt met zijn kwaliteit. Het is wel een andere type speler dan Arnoud. Arnoud die kwam veel tussen de linies. En vanuit daar liepen wij eigenlijk de ruimtes. En Lucas is eigenlijk een spits die voorin heel balvast is en die minder de ruimtes inloopt. Ja, goed, of minder tussen de linies komt. Ja, goed, dan moet je daarop trainen. En op dit moment gaat dat de goede kant op, zeg maar. Ja, Gert-Jan, wat is je eerste indruk van het niveau tot nu toe?
Ja, je zag wel vorig jaar echt dat het niveauverschil heel erg groot is vergeleken bij de competitie waar we uitkwamen. Ja. Nou, vooral een paar teams echt die bovenin staan, zeg maar de top 4, top 5. Ja, was gewoon echt heel erg hoog niveau. Baltempo lag een stuk hoger en je werd snel onder druk gezet. Dus daar moesten we met z'n allen in het begin aan wennen. Maar je zag wel gedurende de competitie dat we daar steeds beter in kwamen. En nu zitten we natuurlijk in een andere regio, dus in het noorden spelen we nu. Het schijnt dat die competitie iets fysieker is en iets minder technisch. Dus ja, we gaan weer zien hoe dat uit gaat pakken voor ons. En denk je dat jullie dit seizoen sterker zijn qua team dan? Of? Ja, goed, teamgeest merk ik wel op de trainingen ook. Hebben we net nog met Gert en Bert over gehad. Dat is gewoon, elke centimeter wordt voor geknokt, ook op de trainingen, tijdens wat voor oefening dan ook. Dus wat dat betreft verwacht ik qua teamgeest dat we deze lijn doortrekken. Alleen ja goed, je moet nou kijken van hoe pakt het volgende week uit tegen Urk thuis met de nieuwe jongens. Maar goed, ik heb daar wel vertrouwen in. Ja, want wat zijn jouw verwachtingen voor komend seizoen als trainer zijnde? Ik verwacht dat wij gaan handhaven. Dat is ook de doelstelling. En ja, dat goed, daar hebben we ook met elkaar uitgesproken dat we daarvoor gaan. En daar heb ik echt alle vertrouwen weer in. Wat zijn jouw verwachtingen als de aanvoerder voor komend seizoen? Ja, we moeten gewoon elke wedstrijd volle bak. En dan zijn we tot mooie dingen in staat. Dat hebben we vorig jaar ook laten zien. Maar we hebben ook wedstrijden gehad. Als wij niet vanuit de organisatie spelen en niet volle bak gaan. Ja, dat we wel heel veel moeite hebben. Dus ik denk dat wel de sleutel wordt dit jaar. Van ja, we moeten gewoon elke wedstrijd volle bak gaan, zeg maar. Dus dat wordt echt wel belangrijk dit jaar. Ja, is dat ook een kwaliteit van jullie als team dat je vanuit de organisatie gaat spelen? Of welke kwaliteiten hebben jullie nog meer? Nou, dat is in ieder geval een grote kwaliteit van ons. Daar trainen we ook gewoon heel veel op. Dus iedereen weet gewoon in welke situatie eigenlijk dan ook wat er van hem verwacht wordt. Daarnaast hebben we ook gewoon wat trainen al aangaf. We hebben nu echt een balvaste spits. Iets minder bewegelijk dan de vorige spits, dus daar moeten we nog aan wennen. En verder hebben we ook gewoon op de flanken hebben we ook gewoon heel veel kwaliteit, ook in balbezit. En verdedigend staat het ook vaak goed. Alleen wat nog wel, wat vorig jaar ook beter kon, is echt als echt volledig onder druk wordt gezet, om daar onderuit te voetballen. Daar trainen we nu ook veel op. Dus ja, kijken hoe dat volgende week gaat uitpakken. Waarom moeten de Excelsior supporters naar jullie komen kijken aankomend seizoen? Ja goed, dat moet je eigenlijk vragen aan de jongens uit Almelo, denk ik. Die hebben vaak op de tribune gezeten. Nee goed, dus Excelsior is gewoon, ten eerste is het sowieso gezellig op de tribune. En ten tweede zorgen wij thuis sowieso altijd voor spektakel. En dat doen wij sowieso door de kracht en werklust die wij in de wedstrijden leveren. Dus. Wanneer kunnen ze dat eerste spektakel van jullie zien? In de competitie? Dat kan volgende week thuis tegen Urk. Hoe laat begint het? 9:00. Dank jullie wel. Heel veel succes komend seizoen. Ja, hartstikke bedankt. Excelsior 31 pakte afgelopen zaterdag de eerste 3-punter in de derde divisie. Komende zaterdag is er weer een thuiswedstrijd. Tegenstander is VVSB. Ja, precies. Wat wij eigenlijk die week daarvoor hadden, is dat wij ook redelijk voetbal speelden. We hadden veel de bal, maar daar kwamen we 1-0 achter. Ja, en dan moet je gaan en dat hebben we niet meer om kunnen buigen. En nu beloon je jezelf. Een mooie goal van Hakim. En dan ga je toch wel lekker voetballen moeten komen. En dat hebben we denk ik goed gedaan. Ja, wat vond je van je eigen spel? Ik denk dat ik steeds meer groei in het automatisme van het team. Ik denk dat je zag de voorbereiding dat het af en toe eens wat wennen was. Ook verdedigend, maar ook aanvallend aan de bal. Ik denk met de bekerwedstrijd hebben we een redelijke pot neergezet. De eerste competitiewedstrijd ook. En ik denk afgelopen zaterdag dat we ons hebben beloond. En dat je kan zien dat we qua team, ik persoonlijk, maar vooral qua team, dat we op de goede weg zijn. Even over bekerwedstrijd. De loting is geweest. Jullie moeten uit naar Dongen, dat is door de week. Doet iedereen mee, denk je? Ik ga er ook wel vanuit. Ja, want het wordt vroeg weg, hè? Wat vroeg weg, ja. Moet je op tijd verlof. Ja, maar op zich wel een mooi affiche. Want als je die wedstrijd wint, moet je tegen FC Utrecht. En dat is natuurlijk fantastisch. Ja, dat is geweldig. Ja, daarvoor speel je de KNVB-beker. Ik
Vorig jaar heb ik voor de eerste keer KNVB-beker gespeeld. En vlogen we er in de eerste ronde uit tegen een derde divisionist bij HAC. Ja, en dan bouw je gewoon. En ik, voor die potjes tegen Utrecht, daarvoor speel je eigenlijk de KNVB-beker. En dan zie je het sportpark is denk ik dan helemaal vol met supporters. Waarschijnlijk door de weekse avond en er is niks mooier als zo'n wedstrijd. Daar doe je het voor, hè. Zaterdag tegen VVSB, wat weet je van VVSB? Zo, VVSB, ja. Ik heb een aantal keren tegen VVSB gespeeld. In de tweede divisie. Ik verwacht dat ze heel fysiek zijn. Qua formatie weet ik niet, misschien 4-3-3, 5-3-2. Ik las ergens dat ze dat vandaag of deze competitie al beide hebben gedaan. Zoals ik al zei, ik verwacht dat ze fysiek spelen en ze zijn gedegradeerd. Dus ik denk ook dat hun doelstelling gewoon is kampioen zijn. En ik denk dat ze hier met de mes tussen de tanden zullen komen, want ik geloof dat ze nog niet heel veel punten hebben behaald. Nee, ze hebben 1 punt, jullie hebben 3 punten, maar dat zegt er in het begin natuurlijk nog niks. Maar fysiek kunnen ze zijn, maar daar waren ze bij Stedeco ook. Maar jullie zijn voetballend sterk. Ja, daarom. Ik denk dat wij gewoon aan onszelf moeten blijven kijken en gewoon dezelfde pad neer moeten zetten als vorige week. Wij kunnen zo goed voetballen qua team en wij houden de bal in de ploeg, wij houden geduld. Ja, ik denk dat als we gewoon weer hetzelfde spelen als vorige week en het team kapot kunnen spelen, dan moet dat thuis hier ook, moeten we hier thuis ook een keer 3 punten gaan pakken. Ja, wat mij opvalt is de nieuwelingen, waaronder jij, die passen zich heel snel aan. Het is net of jullie al een aantal jaren bij Excelsior voetballen, ook met de automatismes. Ja, ik denk dat dat wel een compliment is naar de groep toe. Die hebben ons echt fantastisch opgevangen. We komen hier aan en ik heb eigenlijk geen enkele het gevoel gehad dat ik een nieuweling was. Al sinds de voorbereiding die we hebben gehad in de zomerstop. Daarna nog een tijd ertussen gezeten dat we vrij waren en toen we weer hier kwamen. Ik denk dat ik had gelijk gevoel dat ik hier bij dit team was en bij deze club was. Dus, ja, mooi. Het is ook een mooie groep, toch? Het is een hele mooie groep, ja. Leuk, jongens. Ja, ik heb het ervaren zaterdag in de bus, maar ik dacht, ja, het is wel een team. Ja, wij zijn echt een team. Het is heel hecht. Ik denk ook dat de staf daar ook heel veel mee bezig is. De ervaren jongens bij ons in de groep die zijn ook heel veel mee bezig. En wij pakken dat ook goed op en wij staan open voor alles en hun staan open voor alles. Maar ik denk dat jullie sterke punt ook is en dat je daardoor ook punten pakt, omdat je gewoon één team bent. En wat je ziet ook wel als clubs, die hebben goede voetballers, maar het is geen team. Nee, inderdaad. Je hebt ploegen die betere individuele spelers hebben, maar ja, als team moet je het toch doen. En ik denk dat hier bij ons in het team iedereen voor elkaar door het vuur wil gaan. Ga ik je gemene vraag stellen? Wat wordt het zaterdag? Wat wordt het zaterdag? Ja, wij gaan sowieso winnen. We moeten thuis sowieso aanvallend voetbal laten zien en de bovenliggende partij zijn. Gewoon publiek vermaken en ik hoop dat wij met een winst eraf stappen. Zullen we zeggen 2-1? Laten we dat maar zeggen. Oké, dankjewel voor het interview en veel succes zaterdag. Ja, dankjewel. Komende zaterdag zijn we tegen 14:15 weer live op Facebook. Dan blikken we met Hans Slots vooruit op het duel Excelsior 31 tegen VVSB. Een samenvatting van dit duel is later die avond bij ons te zien, hier natuurlijk op Excelsior 31 TV. Dit weekjournaal zit erop. Bedankt voor het kijken en heel graag tot zaterdag. Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door Shubi Reisen en Kapsalon De Look.